gedaan wordt. Goedemiddag allemaal. Ik ga er proberen overheen te praten. Ik ben normaal backing vocalist in de country band, dus ik heb al een beetje stem. Maar sinds gisteravond niet zoveel. Ik probeer even de meeting een beetje te openen voor de Heartbeat Corvette Club. Er zijn ook andere mensen hier aanwezig, maar die mogen gewoon meeluisteren, we hebben geen geheimen. We zijn een grote club voor degenen die niet bij onze club horen. Kleine 400 leden afgerond. We zijn niet allemaal hier vandaag, maar we hebben ongeveer een 85 Corvettes buiten. Ik weet dat er een aantal mensen buiten lopen. Ik laat ook iedereen vrij, uiteraard, om niet allemaal hier te gaan staan, naar mij te staan luisteren. Normaal gesproken is onze voorzitter die het woordje doet, maar die vond het nodig om een heel lange tijd even naar China te gaan. Ik heb hem vorige week nog gesproken, ik zat relatief op 140 kilometer afstand van hem in Taiwan. Ik zeg nou, ik doe het wel weer. Blijf maar lekker in China. Vandaag de openingsmeeting, ja, de zoveelste op rij. Ik ben blij met de opkomst. Ik dacht dat we vorig jaar in Arnhem al een grote opkomst hadden, maar vandaag is het meer dan vorig jaar. Meer Corvettes dan vorig jaar. Ik hou de lijst bij, dus ik heb gezien wie er allemaal zijn. Dus nogmaals, welkom hier, om hier aanwezig te zijn. Vandaag is het de bedoeling dat jullie overal mogen kijken. Alles is ook open. Ook die ruimte daarachter, die is normaal gesproken relatief gesloten, maar die is open ook voor ons, ook voor de andere mensen die hier zijn. We hebben ook een detailingbedrijf die hier aanwezig is. Dus mochten jullie iets aan de auto nog willen doen wat nog niet helemaal naar je zin is, dan is dat ook nog een optie om te gaan kijken. Maar kijk vooral rond. Consumpties zijn ingericht, de toiletten zijn daar. Kijk vooral ook buiten rond. We zijn hier tot in ieder geval 4 uur, of zolang jullie hier willen zijn. Van ons willen genieten, kan ook. Een paar huishoudelijke dingen. Iedereen krijgt natuurlijk als lid, als openingscadeau een glazen blokje mee, zoals we het altijd doen. We zijn bijna door de serie heen. We hebben nu de C8. En we hebben nog eentje over. Jullie mogen raden wat het volgend jaar wordt. Dus degene die de hele collectie nog niet compleet heeft, zou zeker volgend jaar komen. Want als je die mist, ja, dat zou wel heel erg jammer zijn.
Dus ook volgend jaar hopen we jullie weer te zien. We hebben nog wat kleding, het is allemaal vintage, zo noem ik het maar. Dat is niet omdat het oud lijkt, maar omdat we het al zo lang in bezit hebben. Dachten we, nou laten we het nu gewoon eens uitdelen aan alle leden. Want er zitten heel veel XS, S maatjes bij, nou die passen mij ook niet. Maar wellicht kleinkinderen, kinderen, iedereen zou zeggen neem wat mee vandaag. Ik probeer zo weinig mogelijk mee naar huis te nemen. De bedoeling is dat ik niks mee naar huis neem. Ik heb ook maar een Corvette C3, past niet zoveel in. Dus maak daar vooral gebruik van. En ja, ik zou zeggen geniet van de dag en van het zonnige weer. En mocht er nog mensen zijn die zich willen aanmelden voor volgende week, American Sundays, kan nog tot en met vanavond 12 uur. Daarna echt niet meer, want dan gooi ik echt dicht. Ja, ik heb een nachtwerk aan om mensen nog toe te laten aan deze meeting. Dus wees erbij als je naar Zandvoort wil. Ook daar is de opkomst al groter dan vorig jaar. Dus voel je vrij om je aan te melden en we hebben nog heel veel andere meetings te gaan. We hebben dit jaar sowieso minimaal 4 meetings met een tourrit. Dus dat is ook nieuw wat we steeds meer gaan doen. Dus niet alleen maar statische meetings, ook tourritten doen we. En we hebben een hele leuke, de organisator daarvan staat toevallig links van mij. In september gaan we een tunnelrit doen in Den Haag. Wij dachten laten we die politiek eens een keer wakker maken. Dus dat doen we met onze club. Toch? Ja, dat gaat goed komen. We hebben al een paar aanmeldingen, dus wees ook daarbij. We gaan zien hoe we dat met de politie regelen, maar ach ja, we hebben allemaal goedgekeurde auto's. Jette opent de rit. Oh, Jette opent de rit, zegt hij. Nou, heeft van D66. Ik ben benieuwd of die achter het stuur zit. Nou, dus meld je vooral aan op tijd bij de meetings, want op een gegeven moment is het toch een sluitingsdatum en kunnen we niet mensen meer toelaten. Want uiteindelijk organisatorisch moeten we wel zorgen dat de consumpties genoeg zijn en versnaperingen genoeg zijn en et cetera, et cetera. Dus dat is mijn woordje van vandaag. Je kunt me altijd mailen. Iedereen ziet mijn mailadres, je mag me bellen. Dus schroom niet. Ik ben 24/7 bereikbaar normaal gesproken. Dus geniet van de dag en hopelijk zie ik jullie ook nog in andere meetings. Yo. En wat? We vergeten het belangrijkste. Ja, ik kom alweer op een. Ik ben ook geen voorzitter, hè? Dus, mag ik fout maken. Ik wil u 2 mensen naar voren hebben, dat is Theo en Titia. Ik heb je niet voor niks naar binnen gehad, natuurlijk. Ja, toch even naar binnen. Ik wil jullie even bedanken, want jullie zijn trouwe vrijwilligers. Dus ik wil jullie echt bedanken. Bijna, nou, ik denk elke meeting zijn jullie erbij. Maar we hebben natuurlijk hulp nodig. We zijn een klein bestuur, we kunnen niet alles zelf, zeker het parkeren. Vinden we belangrijk dat het goed geregeld wordt, dat alle auto's ook schadevrij aankomen, maar ook weer vertrekken. Dus ja, daar hebben we jullie hulp heel graag bij nodig. En jullie zijn er altijd en op tijd. Dus nou, ik wil jullie toch een heel kleinigheidje meegeven namens de club. Niet alles tegelijk opeten. Dus graag een applaus voor Theo en Titia. Ik noem ze in het bestuur altijd Theo en Thea, maar het is niet helemaal waar. Het is Theo en Titia, dus dat willen we ook leren kennen. We hebben inmiddels ook Richard Soeren, kunnen we die eerst buiten bij het parkeren. Ook aangemeld om ons te assisteren bij dit soort meetings, want de opkomst wordt steeds groter. Dus ja, daar heb je mensen voor nodig. Dus we zijn heel blij met vrijwilligers, dus schroom niet als je dat ook wilt doen bij een van de meetings, daar zijn we altijd blij mee. Dus nogmaals applaus voor deze 2. Maar het is heel duidelijk. Ja.